Dat is ook wel heel apart hoor, of zo een hele dichte mist te varen. Echt helemaal niks, nergens rondom, niks. Het enige wat ik heb, dat is de GPS en dan echt daarop vertrouwen en de pijl volgen. Is leuk. Helemaal 360 graden rondom, helemaal niks, alleen maar mist. En een mooi zonnetje natuurlijk. Niks. Helemaal niks. Alleen maar mist. En water. En een mooie zon. Geen land te zien. Is dat niet mooi? En dan nog een zonnetje erachterop. Ik vind het geweldig. Geweldig. Is ook wel heel raar varen. Want eigenlijk heb je ook geen idee meer waar je heen gaat. En je voelt je echt heel, heel erg nietig. En je kunt je, ik kan me voorstellen dat dit ook gewoon een Noordzee is. Geen referentiepunten, alleen maar water. En dan gelukkig nog kalm water. Maar je voelt je echt, ik voel je echt heel nietig, nietig, nietig. Echt heel klein zo. En wat ook heel raar is, dat is de correctieslag. Je hebt geen idee hoeveel correctie dat je moet geven. Dus je hebt al heel gauw dat je afwijkt van je koers, dat je gaat rondjes varen. En gelukkig schijnt dan nog de zon. En daar kan ik me een beetje op richten. Zolang ik de zon aan eenzelfde kant houd, dan ga ik vrijwel de goede kant uit. Maar is die zon er niet, dan ga je zo gaan rondjes varen. Je hebt geen idee hoeveel correctie dat je moet geven. En de golfjes, de richting van de golfjes, is ook een beetje een indicatie. Ik zag van de week of gisteren op de heenweg ook een of ander kunstwerk boven het water uitsteken. En ik denk van, dan ga eens kijken wat het is. Ik zag, nu dichterbij komen, zie ik daar iets van een katrol, tandwiel en een bel. Ik dacht, nou, leuk. En in één keer denk ik van, tje man, dat lijkt me een kerktoren. Dus wat ik nou denk is dat dit de plaats is van de kerk van de Builaker. Het dorp dat verdronken is. En hier lag vroeger een heel dorp onder. En hier moet de kerktoren gestaan hebben. En dit moet dan de kerktoren, dit moet dan de punt zijn wat je had gezien als het water er niet was. Heel apart. Ja, het is echt heel raar om hier overheen te varen. Terwijl je weet dat hier het dorp ondergelegen heeft. Dat je weet dat je hier over een kerk heen vaart. En alles wat erbij hoort. Kerkhof, wegen, huizen. Hier hebben mensen geleefd. En om daar nu overheen te varen, dat is een heel raar gevoel. Voelt bijna als heidenschennis.